Je wordt de eerste peel draait voor het nieuwe Terpen Informatiecentrum. Wat 4 februari 2021 opleveren worden moet. En daarna komt de inrichting erin. Zodat wij hopelijk begin april voor de Peerske het hele centrum open kunnen en voor al het publiek toegankelijk. Ik denk dat deze plek, de hoogste terp van Europa, verdient ook een mooi bezoekerscentrum. En dat past ook heel erg in onze toeristische en recreatieve visie. We willen heel graag meer mensen naar dit gebied, naar onze regio. Maar dan moet er wel wat te beleven zijn. Nou, en ik denk, een mooi bezoekerscentrum, ja, dat is echt een toeristische trekker. Het heeft het idee van een square met een aantal zadeldakken. Het wordt een houtachtig uiterlijk. Ik vanwege het plakje in Hegebuinten. Want in het verleden had je hier aan deze kant alleen maar scoren staan. En de wenden staan heger op de terp en de borkerijen. Ja, en die dakken die ben er voor dat er een heel grote zonnepanelen opleiden worden kunnen. Want we zijn gasloos. En alle energie moet opwekt worden via warmtepompen en zonnepanelen. Die periode van tariëring en subsidies binnenslepen, ja, dat is een hele intensieve tijd, protte vergadering, et cetera. En we kunnen nou eindelijk los. Dat betekent het net dat we nou achteroorleunen kunnen, want we moeten natuurlijk het krediet en de bouwkwaliteit die moeten we heel goed bewaken. Maar daar hebben we met ons aannemer Hooghiemster uit Aartsjerk en Boonstra, installateur uit Stiens, hebben we er alle vertrouwen in. Toeristen die deze kant op komen, die verwachten ook een mooi bezoekerscentrum. Die willen ook een bakje koffie kunnen drinken. Ja, dat gaat straks dit bezoekerscentrum bieden.